wat hij is geweest. De borden zijn onduidelijk en een ongeluk wordt gevreesd. Verzopen, net als iedereen die het niet begrijpt. Waartoe toch eigenlijk mensdom dient, mijn gedachten zijn gerijpt. Tot hoogten die Shakespeare niet kent, waarbij Edgar Poe een broekie blijkt. Laat ze maar komen met hun kennis en een kwats die niet verder reikt. Dan weet ik veel, het zal wel zo moeten. Tevreden hebben, dat is genoeg. Maar dat was niet de echte reden, nee, dat was niet waarom ik vroeg. Als alles donker en somber is, vraag ik dikwijls naar het waarom. Waarom moet iedereen hetzelfde zijn? Waarom is ledigheid zo dom? Er is geen sterveling hier op aard die hierop het antwoord weet. Toch hoop ik nog eens te ontdekken waarom ik eigenlijk eet. En nu is de lucht verteerd en vuil en ze hoesten zich een bult. Maar niemand die er iets tegen doet, want hun hoofden zijn van zult. En vrede is ook zoiets moois, alleen weet ik niet wat het betekent. Want wat er ook gebeuren mag, op totale vrede zijn we niet berekend. Er is veel te veel geschreven en er is ook veel te veel gezegd over hoe het dan nou juist niet moet. Dat zit ze dwars en terecht. Toch is er ook nog zoiets als geweten. En als je daarna handelt, dan geloof ik dat je toch wel voor jezelf weet dat je de goede weg bewandelt. Misschien komt er één op zekere dag een sprookje daaromtrent vertellen. En dat dan acuut iedereen het in een ander daglicht zal gaan stellen. Ik hoop voor allemaal serieus dat hij eens geluk zal vinden. Dat hij zich laat bedonderen door een vrouw en zich ongewild zal binden. Mij hadden ze ook te pakken, maar ik heb me laten gaan. En toen het eenmaal een heel eind was, toen ging de idee compleet naar de maan. En nu zwalk ik en men praat erover, van het ene stuk naar het ander. Ik hoop dat er toch nog eens iemand komt die zorgt dat ik verander. Ja, eens zal er wel iemand komen die mij de baas zal kunnen en die ik in mijn eigenlijke ik en mijn ideeën een blik zal gunnen. Ik weet niet of dat wel zo goed zal zijn, maar toch geloof ik wel dat je niet helemaal alleen kunt zijn, want complete eenzaamheid, dat is een hel. Gelukkig zijn, dat is niet alleen je opofferen voor een ander.
jezelf zien als een onderdeel en een stuk van het begrip elkander. Het is misschien wat moeilijk, maar toch weet ik dat het gaat. Je moet jezelf vinden, alleen maar om jezelf en niet zoals het in de boeken staat. En dan gillen ze over provoceren, maar dat doen we allemaal. Iedereen die trekt zijn bek wel eens open, of die nou langharig is of kaal. Er is echt maar een heel klein verschil, alleen men zegt het in bedekte termen. Als men eenmaal boven de 30 komt, want het staat niet dat ze dan nog zwermen. Je prestige tegenover je kinderen en zo, dat mag je niet laten varen. Alleen in intieme vriendenkring hoef je je gal echt niet te sparen. En wat daar loskomt, dat doet je voor eens en voor altijd bedenken. Ze zijn niet zo kwaad, ze zijn alleen bang hun meerdere te krenken. Iedereen die gaat immers voor de bijl, de ene vroeger en de andere wat later. Maar het is de manier waarop, met geheven hoofd, met je broek vol water. Glorie, halleluja, voor allemaal. Want de welvaartsstaat, die wordt slechter. De mensen, die worden wit om de neus. En de band onderling wordt hechter. Zo boeren, burgers en buitenlui heb ik geschetst wat u niet ziet. Of niet wilt zien, maar dan is het te laat, want beter uitleggen kan ik het niet. We leven alleen maar om te leven en niet in een maatschappij die verzuipt in zijn eigen gemaakte kennis. Nou, als u hem voelt, wees dan maar blij.